Meneer, u bent volgens mij een dichter. Ja, ik ben een dichter, ja, dat klopt. En wat dicht u zoal? Wat ik zo al dicht? Oh, daarover val je me mee hoor. De wederwaardigheden van een 40-jarige man, die ik dan ben. Je bedoelt waar mijn thema's over gaan? Of? Nou, u noemt al een heel mooi thema, namelijk dat u 40-jarig bent Ja. en daarover dicht. Ja, een dichter zou over alles moeten kunnen dichten. Hè? Over een dode mus op straat, over een bomma, over een kerkje waar blijkbaar een onbekend echtpaar begraven ligt. En waar komt u vandaan? Volgens mij over de grens. Ja, ik ben Belg, ja. Ik ben vandaag de dag woonachtig in Leuven. Maar oorspronkelijk is mijn heimat op Grimby, dat ligt in Belgisch Limburg. Dat is ook mooi. Ja, ja, een klein dorpje op Grimby aan de Maas. Aan de oevers van de Maas ben ik opgegroeid. Maar dat is toch met heuvels? Nee, de Maas is Maasland, vlak. Aha. Ja. Vage lijnen. Jij trok een lijn, ik trok een lijn, we trokken lijnen. Hier, zover, de arcering van relatieve grenzen, want meteen wilden we over onze lijnen struikelen. Dan weer deden we onszelf tekort, hadden ergens spijt van, dat we niet verder grotere afbakeningen hadden, zo wijd dat je eenzaamheid kon handelen. Haarfijn zijn onze grenzen, onmetelijk diep de afgronden, door onszelf opgelegde beperkingen. We nemen ze gretig af, we denken dat het gelimiteerde oplagen zijn. Misschien konden we, zomaar, het voorbekeken houden, net als toen we over alle lijnen hinkelden, tot Ma door het avondrood heen, onbegrensd geluk in een warm bord soep riep. Grenzen en krijtlijnen, gevoelig en vaag en kort van duur. Kinderspel, toch? Mooi. Ja, ik ben van de Groene. Het gedicht heet Ad Calorem en Calorem is het riviertje dat er nog altijd is. En het is de rivier die eigenlijk... Nee, het is niet de rivier, het is de brug die u toespreekt. Ponte Rotto, de taal van de stenen. Vergeet niet, jij zal ook worden wie ik nu ben, ontdaan van huid en leden. De rivier heeft zich verlegd, stroomt elders nu, klaterend van leven. Dus eet mijn stenen vlees, herstapel me met woorden, tot een spiegeling van een late zomeravond, waar je in de schemering mijn zoete geur en het geluid van krekels volgt, tot je wordt opgehouden door de klotsende calore en je in de verte mijn lichaam vermoedt. Ga nu heen en trek naar nieuwe oorden. Heel klein stukje uit die lange reis. Ah. Vertelt u eens kort hoe het is om dichter of dichteres te zijn. Jezus. Heb je even. Ja, hoe is het? Ja, dat ben ik gewoon. Dat is fijn. Ik zou niet anders willen. Dank u wel. Ja, dat is inderdaad onze eerste of tweede natuur. Brengt op ons leuke plekken zoals hier, vandaag, dichter bij de grens. Het publiek is ook leuk, toch? Ja, heel stil, aandachtig. Ze hebben hun telefoons allemaal uit. Is me ook opgevallen. Ja. Nee, het is een mooie dag, hè? De zon schijnt. Het is weekend, het is zaterdag. En met zo'n idyllisch plaatje achter de rug kan je zo lekker donkere, depressieve gedichten voorlezen. Dat doen we, ja. Het publiek is heel aangenaam. En het zijn flinke groepen, dus de opkomst is groot. Dat is fijn. Ik wens jullie heel veel plezier bij het voordragen aan de volgende groepen. Dankjewel. Dankjewel. Dankjewel.